weekend die wonst eigenlijk mijn oermacht van misschien wel 2 fietslengtes tussen. Hast het gevoel wat waarom na een jaar werd bijna niks gebeurd is? Jawel, we hebben vorig jaar 2 wedstrijden gehad, dat is natuurlijk heel jammer. Maar dit jaar toch nog wel 20 koersdagen gehad, dus vooral in het buitenland. Maar mooi dat we hier in zo'n wielerdorp kunnen koersen. Kom je meer voor het fietsen? Ja, voor het fietsen en voor het bier drinken. Hè? Ja, wie probeert jezelf ook wel een feestje van de meid zien. Nou ja, en we hadden een profronde wat en we denken we maar lekker, maar de trailer is tegen, hartstikke leuk. Dus ja, samen hebben we toch wat doen in deze tijd. De grootste uitdaging is dat we het mijnwander nog organiseren kennen. En we zijn natuurlijk vrij let maar een datum kwam en we hadden 2 jaar stilstaan. Ja, dan mag je toch alles even van oorscherpen. En dan is het nou ja, even pezen. Ik heb er zin in, het is een mooi parcours en vroeger toen ik bij de jeugd reed ik veel criteriums, dus ik weet wat het is en ik vind het leuk, ik heb er zin in. Fries, 4, 4, 3, 2, 1, knal! Yes! Zo, dan gaan we heren. Zijn die weggaan, we gaan stappen weg. We zijn vertrokken tegen de laatste profronde van de Rijsstreek. Lokwenske, ereburger van een Gaspelen. Ja, dank hoor. Ja, nee, hartstikke leuk en speciaal. En, nou ja, ik ben blij, maar ik ben een grutskop. Ja, mooi dat dat kan. Ja. Voor India! En de winnaar